geweldig. Het evenement heet Celebrate Aruba. We zijn hier 3 avonden geweest om met muziek, met cadeaus, maar ook om het woord te verkondigen, het woord van God. En we hebben echt een fantastische tijd gehad. Zoveel mensen zijn gekomen. Er is zo'n goede sfeer. En honderden mensen zijn gekomen om hun leven aan Jezus te geven. Het is echt geweldig om te zien. Mensen die met tranen hun leven aan Jezus geven. Zich bekeren van zonde, maar ook van crimineel leven en al die dingen. Het is echt fantastisch om te zien. Wij zijn vanuit Nederland gekomen met een heel team. We zijn hier voorheen in Curaçao geweest. Dit jaar zijn we in Aruba. En zo gaan we waar de Heer ons leidt naar verschillende naties. Dus dit is misschien de eerste en ook de laatste keer in Aruba, dat weet ik niet. Maar we hebben samengewerkt met heel veel lokale kerken die het werk voort gaan zetten. En die door blijven gaan met goed nieuws verkondigen en tot zegen zijn voor de community hier in Aruba. Vanavond was de laatste avond, was de grootste opkomst ook van het hele weekend. En we zijn gewoon zo ontzettend dankbaar voor de mensen van Aruba. Ik ben nu een weekje hier in Aruba, het is mijn eerste keer hier. En overal waar ik ben gegaan zijn de mensen zo respectvol geweest, zo vriendelijk geweest, zo respectvol ook naar het woord van God toe. En gewoon een geweldige tijd gehad. Je hoort nu nog de muziek achter ons. Mensen zijn aan het dansen, mensen hebben een fantastische tijd. Het leven van God, de liefde van God is hier. En we zijn ontzettend dankbaar voor wat God allemaal gedaan heeft. We geven hem alle eer en alle glorie. En we weten, God is nog niet klaar met Aruba. God heeft een prachtig mooi plan voor dit land en voor vele mensen hier. Dus zeer bemoedigd door wat God allemaal gedaan heeft. En het beste komt nog. Dus God zegen allemaal. Hopelijk zien we elkaar weer. Don't let the devil hold you back. But let us gather one now back. Today, is the day of freedom, y libertad. Today is the day es el día of victory, y victoria. Today is forgiveness y perdón. Oh, hallelujah. Hallelujah. Oh, this is wonderful. Esta aquí está maravilloso. This is wonderful. Esta aquí está maravilloso.